Als je naar de universiteit wilt, moet je goed gaan leren. We zitten wel in groep 8, hij is 11, ik ook bijna. Veel moeten werken. En we moeten, als we naar de wc willen, moeten we aan onze meneer vragen. Niet. Wel. Niet. We mogen gewoon gaan als wat zijn meneer al hebben gegeven. En veel rekenen elke En als dag. iemand geslagen wordt, Moet je ook. naar meneer gaan. Ja. En dan moet je ook nog op de gang zitten voor 1 minuut. Ja. Die was dat. En je moet veel werken. Dat is belangrijk. Ja. En huiswerken, stopen, uitrekenen niet. Heel veel anders heb je later geen goede baan. Ja. En een rapport moet je goede cijfers hebben. Dus later word je een aap. Filmen jullie nou? Ja, hallo. Hola, gaan we lekker.